De Heer zij met u en met uw geest. We lezen uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Lucas. Lof zij u Christus. Goede vrienden, u ziet me dat kruisteken maken, dat we het met het verstand mogen begrijpen, met de mond mogen spreken en ook voorleven en in ons hart bewaren, datgene wat we lezen. In die tijd waren er bij Jezus enkele mensen die hem vertelden wat er gebeurd was met de Galileërs, van wie Pilatus het bloed met dat van hun offerdieren had vermengd. Daarop zei Jezus: denkt ge dat onder alle Galileërs alleen deze mensen zondaars waren, omdat zij dat lot ondergaan hebben? Volstrekt niet, zeg ik u. Maar als gij u niet bekeert, zult gij alle op een dergelijke manier omkomen. Of die 18 die gedood werden, doordat de toren van Siloam op hen viel, denkt ge dat die alleen schuldig waren? Onder alle mensen die in Jeruzalem woonden? Volstrekt niet, zeg ik u. Maar als gij u niet bekeert, tot bekering komt, zult ge alle op eenzelfde wijze omkomen. Toen vertelde hij de volgende gelijkenis. Iemand had een vijgenboom die in zijn wijngaard geplant stond. Hij kwam zoeken of er vruchten aan zat, maar vond niets. Toen zei hij tot de wijngaardenier: al sinds 3 jaar kom ik aan deze vijgenboom vruchten zoeken, maar ik vind er geen. Hak hem om. Waartoe put hij nog de grond uit? Maar de man gaf hem ten antwoord: Heer, laat hem dit jaar nog staan. Laat mij eerst de grond eromheen omspitten en er mest opbrengen. Misschien draagt hij het volgend jaar vrucht. Zo niet, dan kunt ge hem omhakken. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Goede vrienden, een mooi evangelie. En eigenlijk bijzonder is dat evangelie eigenlijk vandaag gericht, ook mijn uitleg, aan de ouders van kinderen. Nu ook, hier in mijn eigen parochie, komen weer communicantjes dit jaar. En dan merk je gewoon dat het voorbeeld van de ouders, dat schiet echt tekort in dat gelovige leven. En dat is heel jammer. En daarom, de kerk, goede vrienden, dat is eigenlijk een soort oase. Dat is een plaats eigenlijk om eens even tot rust te komen. Ik heb dat zelf ook thuis gezien bij mijn ouders, dat ze gewoon daar rust zochten. Soms gingen we samen, maar soms ook mama, 's avonds, zaterdagavond en mijn vader op de zondag. Die gingen gewoon. Die hadden ontdekt in hun leven dat het een moment was om eens even heerlijk weer eens tot jezelf te komen, tot rust te komen. En dat voorbeeld, dat missen onder kinderen. Als u zich eens, vooral in deze voorbereiding op Pasen, eens proberen je gewoon eens even los te maken, die 3 kwartier met lopen erbij naar de kerk, misschien 1 uur bij elkaar, om gewoon gezin thuis laten, maar zelf in je eentje naar die kerk toe komen. En daar gewoon even te gaan zitten, stil, gewoon daar aanwezig zijn. Op een gegeven moment, als je dat blijft herhalen, zo bij tijd en wijle, dan ga je ontdekken waar het om gaat in die kerk. Om bij te tanken. Nu ook die oorlog in Oekraïne, Rusland, alleen maar slachtoffers van beide partijen. Genuanceerd naar kijken, Russen zijn slachtoffer, Oekraïners zijn slachtoffers. Veel emoties komen naar ons toe. Dan zoek je naar een plek om even tot rust te komen. Wat moet ik daarmee? En als je dat blijft herhalen, zo week na week, dan zullen die kinderen op een gegeven moment thuis gaan vragen: mam, waar ga je naartoe? Naar de kerk. En op een gegeven moment dan gaan ze vanzelf vragen: mag ik mee? En dan heb je ze. Dan hoef je ze niet te dwingen
allemaal maatregelen te nemen van nu moet je mee, want er is gezinsmis en kom op, opschieten. Nee, gewoon zelf dat voorbeeld zoeken, geven aan die kinderen en dan zul je merken, de rest sluit dan makkelijker aan. Ik hoop in deze 40 dagen tijd dat we ons omkeren, bekeren richting die kerk. En die kerk ook alleen maar zien als een oase van rust. Het is niet een instituut wat ons moet vertellen wat we wel of niet te doen hebben, maar het is een plek om eens even bij te komen. Dat wens ik u toe in die voorbereiding op Pasen. Dan mag Goede Vrijdag komen, Stille Zaterdag en zeker Paaszondag. Amen.